spreker die zegt, ik heb een hele positieve instelling. En met deze instelling dan wil ik mensen verbinden. En ik wil die mensen zo verbinden dat zij het maximale uit zichzelf halen. En dat doen ze doordat ze naar mij kijken. Omdat ik het maximale uit mezelf probeer te halen elke keer dat ik doe wat ik doe. Want ik kijk naar de mogelijkheden in het leven. Dames en heren, een warm applaus voor Emmanuel Adjekom. Stink Afrikaan. Boku. Vuile zwarte. Dat zijn woorden die voorbij de revue kwamen toen ik een puber was. Verward omdat ik werd uitgescholden door mensen met dezelfde complexie. Ik voelde me nergens thuis. I was too black to be white, but too white to be black. Zelfhaat en zelfreflectie. Voor mij is dat maar een perceptie. Voor welke kies jij? Ik zal vandaag er alles aan doen om die gevoel van zelfacceptatie naar jullie te projecteren. Door middel van de wortels der fundering in jezelf te vinden. En ook door middel van de balans in je leven te vinden. En tenslotte natuurlijk tijd. Tijd die je in acht moet nemen, ondanks negativiteit in je leven. Nou, weet iemand wat het is? Bamboe. Uiteraard, een bamboe. Over bamboe. Heel interessant. Wist je dat een bamboe de eerste, zodra die boven de grond rijst, de eerste 24 uur met 90 centimeter kan groeien? Wist je dat? Dus wat ik daarmee wil zeggen is, zie jezelf als een bamboezaad. Een bamboezaad kennen de mensen wel om ons heen die zeggen dat we bepaalde dingen niet kunnen. Bepaalde dingen niet kunnen omdat we te groot denken.
of omdat we bepaalde dingen niet voor ogen hebben wat andere mensen niet zien. Maar zie die mensen die modder of aarde op je gooien. Zie die mensen als jouw fundering, jouw verdiende overtuiging. Dat jij, ondanks dat je op jezelf bent aangewezen, doorgaat. Doorgaat en jezelf probeert te vestigen aan de grond. Ook al duurt het een week, ook al duurt het een maand, ook al duurt het een jaar. In dat geval, net zoals bamboe, zaad, 5 jaar. Voordat hij boven de grond rijst en keihard gaat, keihard groeit. Binnen 24 uur met 90 centimeter. Stel je voor dat jij dat doet. Mensen zien dat. En een bamboe is niet kapot te krijgen, zoals jou. Maar, ondanks dat je zo hard werkt, zorg er wel voor dat je balans houdt in je leven. Voor mij persoonlijk is dat door middel van fysiek gesteldheid. Zorg ervoor dat je natuurlijk eens zoveel tijd beweegt. Dat je hard werkt natuurlijk. En dat je lief hebt. Dus run fast, work hard, but love even more. Zonder het een kan de ander niet leven. Dat is mijn mening naar de weg naar succes. En iedereen heeft natuurlijk dromen, iedereen heeft natuurlijk wensen. Maar hoe hou je dat vast, hè? Hoe hou je die focus, die discipline, hoe hou je dat vast? Want in ieder is natuurlijk along the way raak afgeleid. Of is niet meer gemotiveerd. Ik hanteer in dat geval de 1-3-5 plan. 1 van visie, de 3 van objectives en de 5 van actieplan. En hopelijk hebben jullie een van mijn stukjes gelezen in Internationaal Amateurs. Ik zie het leven echt als een serieus spel. Stel je voor dat je elke dag opstaat en weer met de opdracht. Een opdracht om iets te vervullen. Dat is, vind ik persoonlijk, leuk en natuurlijk geef je voldoening als je een visie ja, onbewust eigenlijk behaald hebt. En zorg er natuurlijk wel voor dat het wel gebaseerd is op een smart methode. Dus zorg dat het specifiek is, meetbaar, achievable, reachable en tijdverbonden uiteraard. Want wat jij net zei natuurlijk, tijd verloopt telkens weer. Het komt nooit meer terug. Ik ben 30 jaar en ik hoop de komende 5 jaar nog te leven. Wel, uiteraard hoop ik nog 100 jaar te worden. Maar dit zijn de secondes uitgedrukt in 50 jaar. Het verloopt elke dag weer. Zorg ervoor dat jij je moment pakt voordat de tijd jou pakt. Dat is mijn visie en dat is mijn mening. En gesproken over tijd, mijn visie is die alle kennende. Ik ben 5 jaar geleden begonnen ermee. Want mijn visie was dat de donkere man in Nederland met name gestereotypeerd werd. Dus of ze waren rappers, of waren dansers, of ze waren, ja, je kent het wel. Ze zijn veel meer, in mijn mening. Ze zijn advocaten, ze zijn doktoren, maar ze zien het niet in de media. Komt dat? Dus bedacht ik om 12 donkere mannen te selecteren die het goed doen in Nederland. Niet alleen maar professioneel, maar ook sociaal. En ja, hier vandaan is die Anne Kellen geboren. Met onze vriendelijke man erop, hè, Pascal. En ik mocht de eerste exemplaren overhandigen aan Hubert de Tan. Die heeft het met volle positiviteit heeft dat ontvangen. Waar ik heel trots op ben natuurlijk. Maar hoe zit het met jullie? Hoe zit het met jullie zelfliefde? Voor mij persoonlijk moest ik echt uit een dal klimmen. Aangezien ik vroeger best wel verward was. Ik begreep het allemaal niet. Waarom werd ik nou weer gepest? Waarom was er nou een verschil tussen mensen met dezelfde complexie? Dus ik moest echt uit het dal komen om dat voor mezelf een plek te kunnen geven. En daarna, natuurlijk ook professioneel, 2 keer zo hard werken, we kennen het wel. Maar ondanks dat gewoon doorgaan. En die zaad, die bamboeszaad die je bent onder de grond, telkens die fundering, de overtuiging, die je legt, ook al duurt het 5 jaar. Ik ben gewoon doorgegaan en hopelijk ben ik die bamboe die er is, maar natuurlijk is dat een ongoing proces. Maar hoe zit het met jullie? Ik wil even een oefening met jullie doen. Ten eerste,
aangezien we hier het hebben over tijd. Morgen, zodra jullie opstaan, of eigenlijk vanavond eigenlijk al, zorg ervoor dat je tijd, je wekker 30 minuten eerder opstelt. Gewoon 30 minuten. Waarom? Nou, tijd gaat natuurlijk zo weg. En stel je dat je dat een week lang volhoudt, betekent dat je dus 210 minuten hebt gepakt. Dat is de oefening die ik altijd doe. Ik wil niet zeggen dat ik dat telkens vervroeg met 30 minuten, want dan houdt het, blijft er natuurlijk niks over. Maar ik heb zelf wel telkens geforst om zo vroeg mogelijk op te staan door 6 uur te gaan rennen of zoiets, 6 uur in de ochtend. Zodat je in ieder geval die motivatie in jezelf opwekt. En letterlijk tijd oppakt. Dus ik wil even iedereen vragen om op te staan. Ten eerste. Pak je mobiel. Ja, wat gaat gebeuren? Pak je mobiel. En ik vind persoonlijk dat je niet arrogant moet zijn over het feit dat je van jezelf houdt. Ja, in Nederlandse begrippen is het van ja, nee, dat doe normaal, doe je ook gek genoeg. Maar ik vind, doe je ding, dan doe je gewoon je ding. Dat is mijn visie. Dus ik zou zeggen, zet hem op zelfmotor of selfie stand. Ja, we gaan lekker selfies maken. En bij de volgende slide. Zullen we zelf hashtag zien? Hopelijk zou je een foto zelf maken met hashtag selflovenl. En het gaan we een beetje inluiden met wat muziek. En muziek spreekt voor hetzelfde. Maar in eerste instantie wil ik dat jullie allemaal mijn even nazeggen. Dus I. Love. Myself. Oké. En straks tijdens het nummer begrijp ik waarom. Oké. Maak maar een foto. En ik ga ook even gaan filmen. Terwijl je een beetje schrikt. Dan ga ik het ook even maken. Nice. Emmanuel, nog een applaus voor Emmanuel, Akeekom, Binnen.